Hallo, ik ben Attie Buikema, docent van klas 1A. We hebben deze week veel excursies gemaakt naar Damwoude, Damwoord. Dan gaan we treien uit Woordhuisjes bezoeken. We binnen daar in West, we hadden wedstrijden bezoeken, politie weer om daar te sliepen. We gaan veel bezoeken over hoe ze de cigorijplanten bewerken hebben. Dat ze maar de cigarij planteren. Ze gaan daar koffie van maken in de koffiebranderij in Dokkum. We zijn daar aan touwlopen geweest en ontsteld erin. Kortom, het weer een mooie excursie. Toen zijn we nog naar het Veerlepcentrum West. Hebben we de onder leiding van John een hele goede workshop hier. Ze zijn sprong van de wedstrijdskans. Het weer een hele goede groep. Een hele goede dag met kinderen. Doei!